Dit stuk was echt... Wauw. Toen waren ze echt gewoon alle drie aan het roepen naar elkaar. En ik zat daar gewoon op die eerste rij naar die fucking printer te kijken. Yo YouTube, Acer hier. Welkom bij deze nieuwe video. Ik denk dat jullie allemaal op het puntje van jullie stoel zitten te wachten tot ik vertel wat er allemaal gebeurd is in de rechtszaal. Dus dat ga ik nu doen. Ik heb heel de dag eigenlijk getwijfeld om deze video te maken, want de uitspraak is uitgesteld tot 22 februari. Dus op 22 februari moet ik terug naar daar en dan is het gewoon om te horen wat voor straf dat ik ga krijgen. Want het heeft lang geduurd. We hebben daar 3 uur gezeten. 3 uur is er tegen mij gepleit en is er verdedigd. En er is veel gezegd, man. Er is echt heel veel gezegd. Allereerst wil ik iedereen bedanken die afgekomen is. Er waren veel mensen. Ik heb veel mensen gezien. Ik heb met veel mensen gesproken. En ik wil jullie eerlijk zeggen dat ik me enorm gesteund voel. Ook door alles wat ik op social media zie vandaag. Dank u wel. Ha! Check. Het pak was strak. Ik was wakker. Ik had er zin in. Het was hard. Het was niet leuk. Het was altijd, als ik één iets kan zeggen, het was niet leuk, man. Het was interessant, maar het is niet leuk. Een uur lang heb ik het gevoel gehad dat er op me gekakt is en daar alleen maar slechte dingen over me gezegd zijn. En ik zag nu, ik heb dat gevoel gehad, dat was gewoon zo. Het was een uur lang shit incasseren. En het waren harde dingen, man. Het was echt de hardste roast dat ik ooit heb mogen ontvangen van iemand. Maar dan nog eens na elke roast een verwijzing naar een artikel in de rechtboek en zo. Ik zeg aan jullie, als zij daar nummers beginnen gooien van artikels, dan heb je geen flauw idee over wat dat gaat. Hè. Dus als zij daar dingen beginnen te zeggen en dan verwijzen naar een artikel in het rechtboek, dan zit je er echt van holy fuck. Maar nu god, wat is er gebeurd in de rechtszaal? Allereerst moet ik zeggen dat de advocaat van de tegenpartij echt zijn fucking huiswerk heeft gedaan, man. Ik wist dat hij goed was, maar hij heeft echt, hij had een plan en hij wist precies hoe hij me wou pakken. Dus allereerst, hij wist dat de mensen, de voorzitter, de procureur, hij wist dat zij waarschijnlijk niet gingen weten wie dat ik was en wat ik doe online. Dus voordat hij echt is beginnen spreken over wat ik verkeerd gedaan heb en voordat hij is beginnen zeggen wat ze vragen en wat de schadevergoeding is en wat ik allemaal gedaan heb, heeft hij eigenlijk eerst een korte inleiding gemaakt van wie ik ben en wat ik doe op YouTube. En jullie voelen deze al aankomen. Hè? Het is alsof daar een sneltrein in mijn gezicht gaat vliegen en dat is ook gebeurd. Hij heeft echt niks laten liggen. Hij heeft alles gepakt. Hij heeft verteld dat ik een YouTuber ben die echt een gevaar is voor de maatschappij. Dat ik een stem heb en dat ik die op een verkeerde manier gebruik. Dat als ik truien verkoop, dat ik mijn jonge kijkers aanzet om creditcards te stelen van hun ouders, mochten ze deze trui niet mogen kopen. Dat ik ruzie heb gehad met Selina Michiel en dat ik hen heb laten wenen. Dus dat ik heel goed weet wat mijn woorden van impact kunnen hebben. Dat als ik naar een festival wil en als ik geen ticketje heb, dat ik gewoon inbreek en daar een video van maak. Hij heeft heel veel video's van mij gequote. Zo heeft hij ook gewoon, toen hij begon te lezen, gezegd: yo YouTube, ACD. Toen moest ik lachen. Mijn advocaat had gezegd dat er 2 dingen waren dat ik niet mocht doen. En dat was de andere advocaat onderbreken of beginnen lachen. Toen heb ik toch even moeten gniffelen. Maar hij heeft heel veel video's van mij gequote. Letterlijk gewoon zinnen uit video's gehaald. Waaruit dan blijkt dat ik een gevaar ben voor de maatschappij. En dat ik mijn grote stem gebruik om mijn jonge kijkers te brainwashen. Zo heeft hij een laagje gelegd. Want hij was zelf op de hoogte van de vorige video's. Zo zei hij ook dat ik een politieagent aan het uitlachen was in mijn video's. En dat ik hem stiekem had opgenomen. En dat ik dat dan gepubliceerd had in mijn video. Zo zag ik al aan het gezicht van de procureur en de voorzitter dat ze het eigenlijk niet konden geloven wat hij allemaal aan het zeggen was. Want hij zei het op zo'n manier dat het echt leek alsof dat ik een beroepscrimineel was. Hij heeft ook niet laten vliegen dat ACID 2 is. Hij vroeg aan de voorzitter: meneer de voorzitter, waarom denkt u dat ACID 2 is en niet ACID 1? En toen is hij beginnen vertellen dat mijn eerste YouTube channel offline gehaald is omdat ik al te veel dingen verkeerd gedaan had volgens YouTube. Zo had hij een hele mooie basis en daar is hij op beginnen bouwen, maar alles wat ik dan verkeerd gedaan heb in mijn reuze home video. Dat ik feiten heb aangehaald die bullshit waren, dat ik niet genoeg mijn onderzoek heb gedaan en dat ik mensen die niks te maken hadden met heel de zaak erbij gesleurd heb en dat ik hun leven verpest heb. Zonder echte bewijzen. Want ik ben nooit naar de politie moeten gaan. Ik heb nooit een verhoor gedaan. Er is nooit iets gevraagd aan mij. Het is woord tegen woord. Alles wat hij zei, dat is het enige bewijs. Er is nooit een voorgesprek geweest. Ik ben nooit naar de politie moeten gaan. Mijn advocaat zei ook dat dit een hele unieke zaak is. Want ik ben gewoon direct, rechtstreeks gedagvaard. Zonder bewijsmateriaal. Dus alles wat die advocaat zei, het is zijn woord tegen het woord van mijn advocaat. Nadat hij heel zijn zegje van een uur heeft gedaan, is hij tot zijn conclusie gekomen. En dat is 1. Dat ik een gevaar ben voor de maatschappij. En 2. Dat zij een schadevergoeding van 200.000 euro eisen voor de morele schade die ik heb aangericht. Toen moest ik even slikken.
Want dat is dus 200.000 euro nog eens op die 136.000 euro van de vorige keer. Dat is 336.000 euro en 2 jaar gevangenisstraf die nu boven mijn hoofd hangt. Insane. Nadat ik klaar was met spreken, dacht ik echt van holy fuck. Hoe de fuck gaan we ooit terugkomen op dit? En toen begon mijn advocaat. En eigenlijk vanaf het begin had ik al door van holy shit. Ik heb ook een hele goeie mee. En hij is een verhaal beginnen vertellen. Hij is een verhaal beginnen vertellen dat ik in mijn video's een bepaalde manier van satire hanteer. En dat is zo. Want jullie weten dat ik helemaal niet agressief ben en dat ik nooit slecht dingen bedoel. Maar als hij dat zo gaat vertellen aan de voorzitter en zo, ja, dan lijkt het inderdaad alsof ik een fucking crimineel ben. Dan lijkt het inderdaad heel veel op heel die semi-situatie. De kranten mij daar hebben afgeschilderd en zo. Mijn advocaat heeft dat heel mooi uitgelegd. Dat mijn manier van video's maken is. Dat dit is hoe ik spreek. Dan is hij alles beginnen aanvallen wat hij zegt. Dat ze onschuldig waren en zo, en daar hadden we allemaal klare bewijzen van. En elke keer als we met een bewijs kwamen, zag ik de advocaat van de tegenpartij recht staan. En hij wou ons de hele tijd onderbreken. En dan begon hij de hele tijd tussen zijn eigen lippen te praten en zo. Hij was echt boos. Hij was echt fucking boos. Dat heb ik ook gezien in die interviews die hij heeft afgelegd na de zaak. Hij is echt fucking boos. En dat is eigenlijk alleen maar een goed teken, denk ik. Want mijn advocaat heeft het echt goed gedaan. Hij heeft bijna alle bommen die op mij gegooid zijn volledig gediffused. Zo zijn we heel veel teruggekomen op de vrijheid van meningsuiting. Het was een groot maatschappelijk probleem. Iedereen praat erover. Ik was ook boos. Ik was woest. Dat heb ik in mijn video van gisteren ook verteld. Nadat we al die reconstructies zagen en zo, heb ik dingen gezegd die vanuit boosheid kwamen. Ik wou die jongens de tanden er natuurlijk niet uitslaan. Ik wou hem niet spiezen als een varken. Ik wou gewoon dat de mensen wisten wie dat ze waren en wie Reuzegom is. Daarna heeft de advocaat van de tegenpartij nog 1 hele vieze stek gegeven. Daarna was het ook gewoon even stil in de zaal. En dat was dat de enige reden dat ik dit gedaan heb voor geld en voor faam is. Dat ik mijn mond gehouden heb toen Sanadia 8 gestorven is in 2018. En dat ik gewacht zou hebben tot de zaak gedaan was. En dan pas mijn mond heb opengetrokken om daar dan genoeg ogen op mijn video waren. Omdat dan echt goed ging draaien en dat ik er dan heel veel geld aan ging verdienen. Hij heeft ook gezegd dat subscripties op YouTube betalend zijn. Want hij had zo een berekening gemaakt hoeveel abonnees ik heb bijgekregen sinds mijn video in juni. Terwijl dat subscripties op YouTube gratis zijn. Dus toen hoorde ik iedereen in het publiek ook lachen. Want hij zei dat ik dit allemaal gedaan heb voor het geld. En omdat al die abonnees betalend zijn, dat ik hier een ferme duit aan heb verdiend. Dat is niet zo. Ik wil gewoon een probleem aankaarten. Naar buiten brengen hoe ik me voel bij heel deze situatie. En dat heb ik gedaan. Om dan te horen dat ik dit allemaal voor fame en voor geld heb gedaan. Terwijl ik eigenlijk alleen maar shit verloren ben. Dat doet pijn, man. En toen heb ik echt moeten mijn mond houden. Er is toch een kleine uit mijn mond gekomen toen hij zei dat ik dit alleen maar voor het geld deed. Dat was de enige keer dat ik me niet kon beheersen. En toen ben ik weer stil geweest, want mijn advocaat nam direct mijn arm vast en hij zei dat ik stil moest zijn. Kwam de procureur vooraan ook nog eens een zegje doen. Zei ook dat ik een gevaar was voor de maatschappij en als het zo verder gaat, dat heel de rechtsstaat in elkaar gaat zakken. En dat we weer even goed mensen op de markt kunnen zetten en het volk laten beslissen of we met stenen naar hun gezicht gaan gooien of niet. Dit is een hele koek, man. Dit is heel veel shit. Ik ben heel benieuwd wat er gaat gebeuren. Ik sta er heel positief in. Na alles wat ik vandaag heb gehoord, denk ik echt dat ik een kans heb om geen straf te krijgen. Maar dan denk ik terug aan het feit dat hij me zo heeft afgeschilderd als een gevaar voor de samenleving en dat ik een gevaar ben voor de rechtsstaat. En dan denk ik weer van, er is wel een rechter die moet beslissen of dat ik schuldig ben. En ik ben eigenlijk zijn job ook in twijfel aan het trekken. Dus daarom wil mijn advocaat dat dit voor assise komt, dat ik beoordeeld word door een volksjury in plaats van door een rechter. Mijn advocaat heeft vooral gespeeld op de vrijheid van meningsuiting. Dat dat iets is die moet blijven. En als ik hier een hele zware straf voor krijg, dat dat volledig in twijfel getrokken wordt. Ik vind nog steeds dat ik geen fout heb gemaakt. Zij blijven zeggen dat ik er iemand bij betrokken heb die er niks mee te maken had. Terwijl ik in mijn video ook duidelijk heb gezegd dat hij er niet bij was op de avond van de doop. Maar dat hij wel gewoon heel actief was in de chats. En dat hij een hele prominente rol heeft gespeeld in Reuzegom de jaren ervoor. Precies zoals ik dat in mijn video heb gezegd. Maar dat trekken ze altijd uit elkaar. Vanaf dat hij mijn video's begint te quoten, skippen ze altijd dat stukje. Hij heeft bijna heel mijn originele Reuzegom video voorgelezen. Maar het stuk waar ik zag dat hij er niet bij was, het stuk waar ik zag hij was er niet bij op de avond van de fatale doop, halen ze eruit. Dat is zo fucked. Dat classic. Ik was aan het wachten tot hij dat ging zeggen. Tuurlijk heeft hij het niet gezegd. Dan heeft hij ook nog gezegd dat iedereen van het tribunaal naar mijn video's moet kijken en dat hij URL's heeft toegevoegd van mijn video's en dat ze die zelf eens moeten checken. Dus ik denk dat we er een subscriber bij hebben, man. Man, je kan ook niks aflezen op het gezicht van die rechter. Die zit daar gewoon. Ik wist ook niet naar waar ik moest kijken. Als die andere advocaat aan het praten is, dan kijk je naar hem. Maar als mijn advocaat aan het praten is, die staat achter me.
Dus naar waar kijk je dan? Ik kon toch niet heel de tijd recht in de ogen van die voorzitter kijken. Ik wou ook niet zo zitten, want dan kijk je niet naar de voorzitter. Dan keer ik hem de rug toe. Dus ik heb heel de tijd naar een fucking printer gekeken. Gewoon gestaard naar een printer. En naar de hoek van de fucking kamer, omdat ik niet wist naar waar ik moest kijken. Besef dat. Dat was waar ik mee bezig was. Ik hoorde mijn verdediging en ik wou eigenlijk heel de tijd applaudisseren. Maar ik kon niet naar hem kijken. Want hij was echt goed, man. Hij was echt een verhaal aan het vertellen en ik zag veel arm movement. En ik herkende mezelf een beetje in hoe hij sommige dingen aan het aanvechten was. Want hij heeft daar één sneer gegeven naar de procureur en naar de advocaat van de andere partij. Dat is dit. Dat is insane. Er nog eens volledig op hakken dat er geen bewijsmateriaal is en dat ik geen recht heb. En dat dit de eerste keer is in alle jaren. Dat is insane. Dit stuk was echt... Wow. Toen waren ze echt gewoon alle drie aan het roepen naar elkaar. En ik zat daar gewoon op die eerste rij... naar die fucking printer te kijken. De uitspraak. 22 februari. En dan gaan we hem krijgen. Dat wordt niet uitgesteld. Dat wordt er gewoon met de hamer geslaan. En dan wordt er gezegd wat mijn straf is. Ik denk dat we wel allemaal kunnen concluderen dat die veel hoger gaat zijn dan wat de reuzenhommers hebben gekregen. Dat eigenlijk al volledig niet meer in de discussie is. Als ik een straf krijg, dan gaat die super hoog zijn. En als ik geen straf krijg, dan krijg ik geen straf. Maar ik ben bang dat dat niet gaat gebeuren. Ik heb hier gewoon een gat mee aangetoond. Ik heb hiermee getoond dat er iets fucked is. Dat er een probleem is. En check, ga ik daar nu shit voor moeten eten? Ja, ik weet dat ik boete ga moeten betalen. Ik weet dat ik veel ga moeten dokken. Want de tegenpartij weet dat ze me daarmee kunnen omleggen. Zij hebben helemaal geen geldproblemen. Zij zitten in de fucking upper class van België. Dus mij €200.000 laten betalen en dan nog een keer 136. Ze weten dat ze me daarmee kunnen kopje onderduwen. Maar als dat moet om aan te tonen dat echt iets fucked up is met justitie, kijk, dan ga ik dat eten. En dan ga ik dat pakken en dan gaan we verder. Zolang ze mij geen restrictie opleggen om video's te maken op YouTube, gaan we niet stoppen met video's maken. Hou gewoon door. Bedankt om te kijken naar deze video. All the love, all the fucking power. En tot de volgende keer. Doei.